Het heeft alles bij elkaar bijna 2 jaar geduurd. De Haringvlietbrug was sinds 2 maanden helemaal dicht. Daarvoor mocht je maar 50. Dat is allemaal achter de rug. Vanavond om 11 uur is alles van de weg af en kan al het verkeer weer gewoon over de brug rijden. En verder in deze Zeeland nu. Trinseo sluit fabriek in Terneuzen. En wat je hier terug kunt brengen, het is geen winkelwagen. Goedenavond. Vanavond laat gaat de Haringvlietbrug weer open voor het verkeer. Het werk zit erop, de snelheidsbeperking wordt opgeheven en er zijn weer gewoon 4 rijbanen beschikbaar om in 1 streep richting Rotterdam te rijden. Maar ook niet te vroeg juichen, want de komende tijd is er op andere plekken weer oponthoud. Sinds 2021 mocht er op de Haringvlietbrug maar 50 km per uur worden gereden en werden de rijstroken versmalt. Het was namelijk te onveilig om harder te rijden. De brugklep moest nodig worden vervangen. En daarom werd vanaf begin juni de brug helemaal afgesloten. Voor al het verkeer. Fietsers, bromfietsers, voetgangers en landbouwvoertuigen konden de afgelopen 2 maanden, toen de Haringvlietbrug was afgesloten, gratis gebruik maken van pontjes. Het overige verkeer moest wel omrijden. Vanaf 11 uur vanavond is dat dus niet meer nodig, want dan is de brug weer open. Maar wat schieten de Zeeuwen ermee op? Want de Heinenoordtunnel gaat komende maandag dicht. En de N59, het laatste stukje naar de Haringvlietbrug, gaat de komende maand ook dicht. We wisten natuurlijk dat wij klaar moesten zijn voor de Heinenoord, omdat we beloofd hadden dat we nooit samen zouden gaan met de Heinenoord. En de Heinenoord moest in de zomervakantie. En omdat de gebruikers van de N59 en van de Heinenoord zijn over het algemeen dezelfde, dus was het meest gunstige voor het verkeer, hoe zuur dan ook, om dat tegelijkertijd te gaan doen. Waarom is ervoor gekozen om niet de Heinenoord en de Haringvliet tegelijkertijd aan te pakken? Dat zou voor de Hoekse Waard echt heel zuur zijn geweest. Want er zijn maar een beperkt aantal ontsluitingswegen. Dus dan heb je alleen de Kiltunnel over en het pontje. Dus dat is echt dan is het eiland bijna praktisch onbereikbaar. De brugklep is dan wel vervangen en auto's kunnen weer over de brug. Maar schepen die hoger dan 13 meter zijn, moeten nog wel omvaren. Want de brug kan nog niet open. We gaan nog uitgebreid testen. We hebben nog 10 testnachten en 3 reserven en een testweekend in september. En dan moeten we nog een officieel keurmerk krijgen. En pas dan kan de brug weer veilig geopend worden. Dus dat wordt einde najaar. Door de afsluiting van de brug ontstond veel verkeersoverlast op andere wegen. Nou ja, de verkeershinder was wel wat we verwacht hadden. We hadden gehoopt dat het mee zou vallen, maar de files liepen op tot meer dan 1 uur op sommige momenten. Zeker op de A16, A17 en in mindere mate op de 57. Toen de zomervakantie aanbrak in deze regio ging het beter. Maar dan nog had je met name in de avondspits gewoon forse files. Dus dat is helaas uitgekomen. Betekent dat nu alle werkzaamheden aan de Haringvlietbrug klaar zijn? Nee, dat nog niet. Op dit moment zijn er ook op de vaste bruggen worden nog wat verstevigingsmaatregelen aangebracht. En de vaste brug wordt ook nog een keer groots aangepakt, maar dat gaat na 2030 uitgevoerd worden. Nog even doorbijten dus voor de Zeeuwen die gebruik maken van de verbinding via de Haringvlietbrug. Maar dan mag er ook weer gewoon maximaal 100 km per uur worden gereden. Trinseo wil de styreenfabriek in Terneuzen sluiten. Daardoor staan bijna 100 banen op de tocht. Het is onderdeel van een wereldwijde organisatie om kosten te besparen. Maar de sluiting komt voor de werknemers als een grote verrassing. De fabriek staat op het terrein van Dow. En er worden plastics gemaakt voor onder andere verpakkingen, koelkasten en de automobielindustrie. De sluiting van de fabriek gaat ten koste van 90 tot 100 banen. Ja, natuurlijk vind ik het erg. Ik ben verantwoordelijk voor feedstocks wereldwijd. En het is nooit leuk om dit soort berichten te moeten brengen. Helaas, maar het is onderdeel van het vak. Ik kan de beslissing begrijpen op economische gronden, maar accepteren is altijd een ander iets. Ja. Het nieuws is heel hard aangekomen. De mensen zitten er vandaag soms ook wat verslagen bij en zijn ook heel erg teleurgesteld in het voorgenomen besluit om de styreenplant te stoppen. Wereldwijd heeft het bedrijf 19 productievestigingen. De locatie in Terneuzen is de op 1 na grootste. Er staan op het terrein van Dow 4 fabrieken, waarvan de grootste nu gaat sluiten. Er werken in totaal zo'n 450 mensen bij Trinseo Terneuzen. De ondernemingsraad had dit besluit niet zien aankomen. Nee, zeker niet. Eigenlijk niet. Nee, we wisten wel dat we in de verkoop stonden. Dat is op hold gezet. Maar de boodschap dat we echt definitief zouden stoppen, dat komt toch wel als een verrassing. Voordat de mensen ontslagen worden, zal de directie eerst in overleg gaan met de ondernemingsraad en de vakbonden.
om een goed sociaal plan op tafel te krijgen. Naar alle waarschijnlijkheid duurt het zo'n 8 maanden voordat het doek voor de werknemers definitief valt. Er verdwijnen gieters op de Noorderbegraafplaats in Vlissingen. Maar daar hebben ze nu iets op gevonden. Wij kochten jaarlijks tientallen gieters en die verdwenen. Meegenomen, dat zou kunnen, maar waarschijnlijk kwijt doordat ze gewoon ergens zijn neergezet. Hoe dan ook, dat is nu verleden tijd. De ophangpaal kost wel ongeveer €200. Of dat goedkoper is dan steeds nieuwe gieters aanschaffen is de vraag. Maar het zorgt in ieder geval voor minder frustratie. Nou, het is niet helemaal uitgerekend of dat goedkoper is. Maar de irritatie bij de mensen die is wel duidelijk afgenomen. Want er is altijd een gieter beschikbaar. En net als bij de winkelwagentjes krijg je je €2 gewoon weer terug als je hem inlevert. Het is een monnikenwerk waar al 8 jaar aan geborduurd wordt. Het tapijt van Assenede. En er is nu nog een element bijgekomen, een afbeelding van het coronavirus. Het tapijt vertelt het middeleeuwse verhaal van Floris en de Blanchefloer, maar kreeg toch deze moderne toevoeging. We hebben in de afgelopen jaren het corona-gebeuren meegemaakt. En we hebben gezegd, dat is mijn voorstel geweest, kunnen we ook een actueel iets uit deze tijd inbrengen in dat verhaal. Zodat we dat 12e, 13e eeuwse verhaal een 21e eeuws stempel mee kunnen geven. Het tapijt wordt geborduurd door meer dan 100 mensen aan weerszijden van de grens tussen Zeeuws-Vlaanderen en België. Het zou eind volgend jaar klaar moeten zijn. De helft van alle volwassen Zeeuwen is te zwaar. Zo blijkt uit recent onderzoek van de GGD. En omdat overgewicht veel gezondheidsrisico's met zich meebrengt, dringt de GGD aan op een, zoals ze het zelf noemen, allesomvattende aanpak. Els de Blok kreeg vorig jaar last van haar knie. De huisarts constateerde artrose en kwam met de volgende boodschap. Je gaat naar de fysiotherapie toe daarvoor, je hebt pijnstilling en je gaat naar de leefstijlcoach. Nou, en waarom naar de leefstijlcoach? Ze zei, nou, je bent gewoon toch veel te dik, Els, dat weet je toch. Dus ging ze meedoen met een leefstijlprogramma. Daar leerde ze bewuster te eten. Er staan nu andere dingen in haar koelkast dan voorheen. En wat er voorheen in elk geval niet in stond, was dit. Dat is verse, magere kwark. Had ik nooit. Daarnaast is ze fysiek actiever. Ze fietst, ze zwemt en ze gaat naar de sportschool. En wandelt dagelijks met haar hond Bo. Om de botten te versterken en om calorieën te verbranden. En? Door dat afvallen, want je lijf verandert, hè, van formaat of zo, ik weet niet hoe je het moet zeggen. En ik dacht van ja, er moet wel wat gebeuren. Ik ben al niet meer zo heel jong en dat gaat niet vanzelf terug, dat velletje en zo. Uit onderzoek van de GGD blijkt dat 1 op de 2 Zeeuwse volwassenen te zwaar is. Dat is hoger dan het landelijk gemiddelde. Zorgelijk, vindt de GGD. Want de gezondheidsrisico's door overgewicht zijn niet mis. We weten dat overgewicht bijvoorbeeld bij kan dragen aan het ontwikkelen van bepaalde vormen van diabetes, hart- en vaatziekten, bepaalde vormen van kanker, slaapproblemen, hoge bloeddruk. Maar ook bijvoorbeeld depressie en mentale problematiek. Leefstijlprogramma's zijn zeker zinvol, maar er is meer nodig. Zo kunnen gemeenten nog meer doen dan ze nu doen, zegt de GGD. Door bijvoorbeeld goede sport- en buitenspeelvoorzieningen en veilige fietspaden aan te leggen. Waardoor het makkelijker wordt meer te bewegen. Maar ook door een overstijgende aanpak. Er zijn natuurlijk ook veel mensen die bijvoorbeeld heel veel achterliggende problematiek hebben. Bijvoorbeeld bestaansonzekerheid, schulden, armoede. Dan is gezonde leefstijl niet je topprioriteit. Dan heeft het veel meer effect, weten we, om in te zetten juist op het verminderen van die schulden. Het mensen daarin begeleiden. Want schulden veroorzaken gewoon heel veel stress. En stress heeft weer heel veel invloed op je lijf. Onder andere misschien ook op je eetgedrag. Els de Blok is inmiddels 23 kilo afgevallen. Haar nieuwe leefstijl is goed vol te houden, zegt ze. Maar af en toe een wijntje, koekje of kaasje, dat blijft. Ja, dat is nog een beetje de jeu van het leven, vind ik. Ze is blij dat de huisarts haar heeft doorverwezen. Ja, daar ben ik blij om. Het was voor mij de trigger. Energieker voelt ze zich. Maar echt tevreden is ze pas als er nog 5 kilo af is. Stapelwolken en zon vandaag, maar ook af en toe donkere wolken en enkele buien. Vanavond wordt het droog en dan valt de wind weg. Morgen een bewolkte dag en in de middag gaat het weer regenen. En het is ook fris met 16 à 17 graden.
Op onze website nog een verhaal over Zeeuwse vissers die een oorbel vonden. Die was iemand 23 jaar geleden kwijtgeraakt in zee. Hoe dat precies zit, leest u in de app en op de website. En daarmee besluiten we deze Zeeland Nu. Morgen gewoon weer een nieuwe om 6 uur. Tot dan en alvast een goed weekend.